Een lietsfeestje met gebak en koffie voor de vrijwilligers van het Oudvaarserf markeert het jubileum van het Lietse Museumdwarpke in Allingawier. Om nog eens 40 jaar vooruit te kennen, kiest de leiding nou voor een officiële museumregistratie. En dat is net zonder reden. Omdat het natuurlijk een prachtig openluchtmuseum is al. En het zou echt schande wezen dat dit net bestaan blauw. Zo denken wij er hoor. Iedereen die hier komt, het is een heel mooi romantisch, authentiek dwarpje. Een soort nostalgie, maar dan laat je er gewoon echt erfgoed, geschiedenis, cultuur. En dat willen we eigenlijk bewaren. Het enige is dan, dat als het echt museum is, dan moet het algemeen droegen worden. En die slag willen we nou maatje. In die plan is ik rond voor een nieuw restaurant dat deze square nou al veronpost wordt. In het nieuwe concept draait het om families met baan. Wij denken dat het echt kan. Dit heeft gewoon zoveel waarde. En maar het eigenlijk op 2018, wat we dan te bieden hebben als provincie voor alle die bezoekers die hier dan gaan komen, dan vind ik dat een eigen openluchtmuseum. We hebben alles hebben, mijn prachtige boerderij, we hebben een kerk op het terp, we hebben een opveert. We zien vroeger aan maar prachtige kenverhalen over de Suvel. Ja, dat is echt de Friese DNA, vinden wij zelf. Maar soms moet wel betellen worden. Als officieel museum zijn er fondsen beschikbaar, maar dat is net genoeg. Absoluut, zonder sponsoring kan dit museum net bestaan blijven. Er is te weinig geld beschikbaar voor de overheid, provincie, om dit draaiend te houden op het niveau zoals we het graag willen, zoals het nou is. We hebben absoluut ondernemers nodig die meedragen willen. Het zou fijn zijn of we 30, 40 ondernemers hebben die dat willen doen. We zijn er maar bezig, we zijn heel actief.